Annelies Fortuyn, Miss April. Ik ben Mariska Fortuyn, Miss Juli. Nou, ik zeg het op internet staan en toen hiek ze iets van, lik me op Jan. En ik weet, het is nou mijn ex ondertussen, maar die had echt een kalender, had zien hun catering, ja. Maar ik alweer, nou ja, sexy vrouwen erop. En toen hiek ze iets van, hé, maar dit wil ik kijken, ik wil lekker op zo'n kalender. Dus zo wandelde had ik me op jong. En dan ben ik opgezocht uit 180 pampjes. Bist al boerinnen? Ik ben geen boerin. Hoe komt ze dan in die kalender? Mijn ex was een boer en die woonde op Texel. En die vond in de Telegraaf zo'n advertentie van een boerinnenkalender. Daar stond bovenop sexy boerinnen gezocht. Dus hij heeft daar een foto van gemaakt en die heeft hij naar mij gewhatsappt. Hij zei, dit is wel wat voor jou. En ik denk, ja, waarom niet? Dus ik heb me opgegeven en nu sta ik in de kalender. Bist er nou ook echt boerinnen? Nee, net meer. nee, ik ben net echt boerin West, maar mijn ex is het nou ondertussen sinds een maand. Die wil boer en die weet het op Texel. Dus, nou ja, en als ze af en toe gong wel eens mooi helpen met het voeren van de stieren of ja, het loning. Maar een echte boerin, dat ben ik net. Maar het feit dat je dan nou ex bist van een boer, dat had niet maar die kalender te krijgen? Dat had niet maar die kalender te maken, nee. Dan nog even over het eindresultaat. Ja. Wie is er blij mooi? Ik ben er zeker tevreden over, ja. Het is, zij hebben de foto's uitgekozen en ik zelf niet. Dus het was voor mij ook nog een verrassing hoe ik er op zou staan. En uiteindelijk is dit het eindresultaat. Dus ik ben wel tevreden. En heeft ik al reacties hoor? Fluiten de boeren daar al nooit? Nee. Dat hoeft voor mij ook net. Ja, dat kan natuurlijk al. Het kan wel inderdaad. Misschien nooit dit filmpje, dat ik dan op hier van wow, maar we zullen zien. Goeie. Hoi. Oh. Wat ben je mee onderaan? Hoi. Goeie. Hoi. Wat ben je mee onderaan? Hoi. Hoi. Wat ben je mee onderaan? Wat ben je mee onderaan? We zijn een sociale patrouille aan het lopen. Aha. Ja, zeker. En wat is dat? Een sociale patrouille is gewoon laten zien dat je er bent. Zeg maar. Dus het is geen, ja, het is een patrouille zonder gevaar. Oké. Zeg maar. Meer voor de gezelligheid. Zegt u? Het is meer voor de gezelligheid. Nou, dat ook weer niet. Nee, maar we moeten ons laten zien. Dus, Oké. Ja. En waarom is dat? Ja, waarom is dat? Vertrouwen winnen van mensen.
Dat ze weten dat het veilig is. Maar ik krijg je wat onveiliger voor van als ik... Dat valt best mee.